Eindelijk gaat er wat gebeuren met de historische Ringwalburg in Oost-Soeburg. Maar toch zorgt dat bericht voor irritatie. Er ligt nu een plan op tafel van het college van Vlissingen. Maar wat staat er nou in? Eigenlijk niks, behalve dat het geld kost. En verder in het Zeeuwse nieuws. Bezorgdheid over de mazelen. En je avondeten uit de 3D-printer. Goedenavond, €700.000. Dat zou het opknappen van de Ringwalburg in Oost-Soeburg best wel eens kunnen gaan kosten. Maar wat er voor dat geld met de historische plek gaat gebeuren, dat staat volgens de politieke partij POV niet in de plannen. Al meer dan 10 eeuwen ligt het er zo bij. Hier in Soeburg, een cirkel op Walcheren. Net als op andere plekken in onze provincie kennen we meer van deze burgen. Maar hier is al tientallen jaren niks mee gebeurd. Er ligt nu een plan op tafel van het college van Vlissingen om hier wat mee te doen, voor 7 ton. Maar wat staat er nou in? Eigenlijk niks, behalve dat het geld kost. Ik vind het schandalig. Ik vind het schandalig, ik vind het ook een belediging van de gemeenteraad. Ik vind dat je dit soort dingen niet hoort te doen. Ik vind dat je een plan maakt, je zorgt voor draagvlak in de omgeving, in Soeburg, bij de dorpsraad en vooral bij de omwonenden. En dan ga je naar de raad en zeg je, raad, ik heb dat plan en daar heb ik geld voor nodig. Dat is zoals we het moeten doen en dat is zoals het nu niet gaat. Ophef dus over het opknappen van deze Ringwalburg in Oost-Soeburg. De geschiedenis van deze wal gaat al terug tot de 9e eeuw. Deze ringburgwal die gebruikt werd als verdediging tegen de vikingen toen ze op rooftocht waren en verder het binnenland introkken nadat ze de kusten al gehad hadden. Hij is ontstaan in het begin van de 9e eeuw en origineel lag daar een gracht omheen met een brug, zodat de mensen veilig binnen deze ring konden vertoeven. En er was ook maar 1 ingang met een ophaalbrug. Maar daarna, toen de vikingrooftochten achter de rug waren, toen heeft men het terrein opgedeeld in 4 stukken met 4 ingangen. En gingen er eigenlijk al mensen wonen en boerderijen creëren. Het is relatief klein. Daarom zijn waarschijnlijk na verloop van vrij korte tijd de mensen buiten deze burgwal gaan wonen. Er zijn op sommige plaatsen, want dit is niet de enige, is die wal afgegraven en er zijn er huizen daarbuiten gebouwd. En zo zijn dorpen en steden ontstaan. Ja. Dat geldt voor Middelburg, dat geldt voor Domburg, dat geldt voor Oostburg, dat geldt voor Burg. Ja, deze burchten zijn zelfs uniek in Europa. En alleen in Zeeland zijn ze zo rond en goed bewaard gebleven. Toch wilden ze in 1963 huizen bouwen hier in de burcht van Oost-Soeburg. En werd er archeologisch onderzoek gedaan. Bewoners kwamen in opstand en bleef de burcht intact. Op deze luchtfoto een paar jaar later is dat ook goed te zien. In 1994 is de wal hersteld, maar sindsdien is er niks meer mee gedaan. Nu wil Vlissingen 7 ton uitgeven. Maar concreet aan wat is nog volledig onduidelijk. Ja, dat is schandalig. Nogmaals, het is een belediging van de raad. Het is ook een minachting van de raad door een college dat op zo'n manier denkt geld weg te halen bij de gemeenteraad. De gemeenteraad moet dan ook nu gewoon zeggen, nou dat gaan we niet doen. Ga eerst maar een plan maken, ga maar kijken wat er kan en wat er moet en wat iedereen daar wil. En waarschijnlijk, en dat gebeurt wel vaker natuurlijk met restauratieprojecten, kost het uiteindelijk veel meer dan dat er origineel geraamd was. Ja. Maar de gemeente Vlissingen heeft het geld niet eens, dus ik denk niet dat het snel zal gebeuren. Maar dat zou betekenen dat er nog steeds niks gaat gebeuren met deze Ringwalburg in Oost-Soeburg. Vanavond praat de gemeenteraad van Vlissingen erover. Bij een verkeersongeluk vanochtend bij Draaibrug is een 31-jarige man uit Rotterdam om het leven gekomen. De N253 tussen Oostburg en Sluis was een groot deel van de dag afgesloten voor het verkeer. De politie zoekt nog uit wat er precies gebeurd is. De besmetting met de mazelen gisteren op een Middelburgse basisschool baart de GGD zorgen. Zeeland is de provincie met de laagste vaccinatiegraad. Volgens de GGD is er daarom een reële kans dat de ziekte meer kinderen besmet en dat de situatie uitgroeit tot een grootschalige uitbraak. Een man uit Terneuzen moest vandaag voor de rechter verschijnen omdat hij verschillende omroepen en BN'ers bestookte met 50.000 berichten. En van sommigen maakte hij ook gegevens openbaar. Volgens de man waren de berichten bedoeld om de publieke omroep van ongevraagd advies te voorzien. De rechtbank besloot het voorarrest van de man met 3 maanden te verlengen. Zeeland blijkt de provincie met de minste biologische landbouwgrond van heel Nederland. Blijkt uit cijfers van brancheorganisatie
Het akkerbouwbedrijf van Jan de Koeier en zijn compagnon is bijna helemaal biologisch. Hij heeft een vermoeden waarom relatief weinig Zeeuwse collega's dat ook doen. Als je biologisch gaat boeren, dan stijgen de kosten van je inputs. Je moet meer geld uitgeven aan onkruidbestrijding, want je moet daar arbeid voor inhuren. Je moet duurder zaaizaad in de grond stoppen, want dat moet van biologische oorsprong zijn. Tel daar minder toegang tot zoet water en de oudere, wat minder vruchtbare Zeeuwse grond bij op. En dan kan het voor veel boeren een te grote stap zijn. Toch heeft ook de traditionele landbouw volgens de Koeier wel zijn nadelen. Als er net in het gewas gespoten was, mocht ik er vanwege veiligheidsoverwegingen niet in. Dat is nu nooit meer. Ik kan altijd in mijn gewas. Ik durf alles wat ik op het land heb staan, durf ik bij wijze van spreken in mijn mond te stoppen. Het hele gevoel wat ik bij biologisch heb, is dat ik mijn best doe voor een wat betere wereld of een wat leukere wereld, een wat gezondere wereld. Voor mij is dit een manier om dat te doen en zo voelt dat voelt goed. 6 partijen in Provinciale Staten wil dat er in Zeeland geen staalslakken meer worden gebruikt. Het restmateriaal uit de staalindustrie wordt gebruikt om bijvoorbeeld oevers te versterken. Maar onlangs bleek dat Rijkswaterstaat al jaren weet dat er risico's zijn voor de gezondheid en voor het milieu. Oud-voetballer Danny Blind, die in Zeeland was om 3 nieuwe kunstgrasvelden te openen, is zeer te spreken over Jan-Paul van Hekken uit Arnhemuiden. Wat ik van hem gezien heb bij Oranje, en dat is echt het allerhoogste platform, want de laatste interlands waren tegen Spanje. Ja, dat is gewoon de kampioen. Dus als je daar niet alleen staande houdt, maar je ook echt profileert zoals hij dat gedaan heeft, ja, dan kun je ook in het clubvoetbal een stapje maken. Dat hij de opening in Vlissingen wilde verrichten komt omdat hij nog altijd binding heeft met Zeeland. Ik voel me eigenlijk nog steeds Zeeuw. Ik ben geboren en getogen even een stukje verder hier in Oost-Soeburg. Mijn moeder woont nog in Oost-Soeburg. Dus ja, je houdt altijd een band, want je bent hier geboren en getogen. Straks in deze uitzending een gevaarte van honderden jaren oud dat door de lucht ging in Middelburg. Maar eerst, het ziet eruit als een wortel en een roosje broccoli, maar het is het toch echt niet. Het is voedsel uit de 3D-printer. Speciaal bedoeld voor mensen die slikproblemen hebben. Op Walcheren beginnen ze nu met proeven. Letterlijk. Geprint voedsel. Zo ziet dat eruit. Een speciale 3D-printer print broccolipuree uit in de vorm van een broccoli. Hier gaat het om een proefopstelling in Berg op Zoom. Meester-kok Eugène Zwalen is hier veel te vinden. Hij heeft er 5 jaar aan gewerkt. En het luistert nogal nauw. Printen, invriezen en dan ontdooien. En dat allemaal voor mensen met slikproblemen. Er mag geen velletje overheen komen. Het moet boterzacht zijn. En het mag niet plakken in de mond, want dan verslikken die mensen zichzelf. En die combinatie, zeg maar, die is ontzettend moeilijk om die goed te krijgen. Zwalen kookte voor de Grote der Aarde. Hij had 200 koks onder zich bij het afscheidsdiner van Beatrix. Toch is hij hier stiekem nog wel trotser op. Want hij zag als leerlingkok al wat er mis was vroeger. Toen zei mijn moeder, ga maar eens een dagje in een zorginstelling meekijken. En toen kwam ik daar en toen zag ik dus dat voor mensen met kou- en slikproblemen het eten werd in de blender gedaan. En werd als bruine pap in een diep bord gedaan. In 2019 kwam ik weer in een zorginstelling, dat was 40 jaar later. En ik zag exact hetzelfde. En toen dacht ik van ja, wordt toch hoog tijd dat daar een keer iets aan gedaan wordt. Zo ziet die pap eruit voor mensen met slikproblemen. En zo het geprinte eten. De Walcherse zorginstelling Ammerijn gaat er een proef mee draaien. En die begint met een proeverij voor het zorgpersoneel. Ja, ik had eigenlijk wat anders verwacht, maar het smaakt ook gewoon echt lekker. Ja, en ik denk echt dat het een uitkomst is voor mensen met slikproblemen. Dat ze ook aantrekkelijker eten hebben en daardoor misschien ook meer eetlust zullen hebben. Ja. De kok van Ammerijn is blij dat hij een proef mag gaan draaien met het 3D-geprinte voedsel. Naast dat het gezond is, want gemaakt van verse groentes, is hij vooral ook blij met hoe het eruit ziet. Ga in een restaurant eten en je verwacht een mooi bord voor je. En ze hebben er een rommeltje van gemaakt. Dan ga je al met tegenzin en met een chagrijnig gevoel ga je al eten. En hier, als je het dus mooi kan presenteren met behulp van de 3D-geprinte voeding, nou dan word je wel blij. En dus het is zeker belangrijk. Ik denk dat het oog wel 70% tot 90% bepaalt of je lekker eet, ja of nee. Onder meer 2 ziekenhuizen in Brabant hebben al ervaring opgedaan met het eten. Ammerijn gaat het dus de komende tijd uitproberen.
Orgelliefhebbers die hebben er een bedevaartsoord bij gekregen. Allebei de nog bestaande orgels van de gebroeders de Rijkeren zijn nu te bewonderen in Middelburg. Maar er moesten wel bijzondere capriolen voor worden uitgehaald. Het was een bijzonder gezicht vanochtend in de Sint-Augustinuskerk in Middelburg. Het gebeurt niet dagelijks dat er een orgel uit 1776 door de lucht gaat. Ja, daar zijn geen woorden voor. Het is waar je het voor doet. En ja, dan zie je zo'n orgel ineens de ruimte innemen waar je hem al heel lang hebt moeten fantaseren, zal ik maar zeggen. En dus ja, het is echt fantastisch. Het is echt een mijlpaal. Ja. Het orgel is gebouwd in Axel, stond een eeuw in Limburg en toen het te koop werd gezet, sloegen de liefhebbers toe. Het is een heel klein orgeltje eigenlijk, 1 klaviertje. Zijn grote broer staat in de Oostkerk. En nu we dit voor elkaar hebben gekregen, hebben we dus beide de Rijkere orgels in Middelburg. En gaat Middelburg een soort bedevaartsoord worden voor orgelliefhebbers overal vandaan. Het orgel was nog niet te horen vandaag, want het moet nog wel helemaal in elkaar gezet worden. Ja, dat was lang geleden. Regen vanmorgen, maar het was niet veel. En vanmiddag was het dan gewoon weer droog en zonnig. Morgenochtend is er trouwens wel weer opnieuw kans op een lokale regenbui. Verder opnieuw droog en zonnig weer. De dagen daarna wordt het wel weer ietsje warmer. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Het laatste Zeeuwse nieuws dat vind je natuurlijk altijd online in onze app en natuurlijk ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu nog een heel fijne donderdagavond.